Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Nog 2 wedstrijden. Het zilveren scootje is dichtbij van Grauw. Maar efter de klassementsleider bloot de strijd spannend. Dit is het Scootjesjournaal. Grauw roept het kampioenschap. Wordt het joert of moon? Daarachter is nog alles mogelijk. Want waar kan Joert revanche nemen van Juster? De eind van het kampioenschap komt nou echt in zicht. Grauw had het zilveren scootje haast in hand en kan de titel pakken. We zullen Joert naar de 10e wedstrijd van het kampioenschap. Juster liet het Jereveen dat elk scootje nog een wedstrijd winnen kan. Net alleen nog de toppers. In het klassement die vooral Grauw goeie zaken. Daarachter is het spannend. De Lemmer zal onvallen willen op Grauw, maar ik had tweede plak verdienen willen. Want Akrum, Jennewaard en de Jouwer zullen alles op alles zetten om nog te klimmen. Voor Grauw is het scenario in de Lemsterbaai duidelijk. Als het scootje bij de top 5 eindigt, Joert, ben ze kampioen. Voor alle plakken daaronder wordt het rekken in. Nou, we hebben de rekken misschien er net bij hand, maar we moeten in ieder geval een goede wedstrijd varen. Dat is als eerste. Volgens mij moeten wij Lemmer die maar 5 plakken voor ons wezen en Akkerum 8 of zo. Tocht ik. Maar wij gaan net zitten van wij willen gewoon Joert weer een hele mooie wedstrijd varen. Het wordt een prachtige win. Dus daar houden we ons mee bezig. En dan aan het einde zal we wel eens even tellen, want het zou voor ons mooi wezen. En voor de SKS, voor de spanning morgen ietsje minder, dus we maken altijd meest blij. De tweede dag in de Lemsterbaai. Het Wouda Gemaal, waar kiest voor de slag? Hierheen is de vraag op zo'n dag. Prachtige omstandigheden, mij meer wien. Een primeur in het SKS-kampioenschap, want we zullen een dubbele gate. Zowel bij ton 1 als 2 kunnen de skippers kiezen, linksom of rechtsom. Dat mat nog meer spanning aan. Hier binnen de malje die het kampioen worden kunnen, Joert. Nou, de start van die apotheose. Een kampioenschap wordt net in 1 wedstrijd woon, maar wel in elke wedstrijd farmen. Waar kiezen voor de slag richting het Woudegemaal? Waar kiezen voor de slag richting de Polderdiek? Een talskippen met links in beeld. Vonden dagelijks kiezen voor die slag richting dat gemaal. Dat komt snits en wat zijn. Grauw hier op een nij. Een hele mooie start. Weg goed vod. Concentratie om boord daar. Zullen Griff ek Grauwsters bijwezen. Vol spanning. Want Joert dan dat kampioenschap binnenhellen wordt. En zullen we waar het beste uitkomt bij die gate. Snits. Die masten om eens heel nauw richting het gemaal. Maar dat pakt heel aardig uit. Zij als eerste trot die gate. En waar zit Grauw dan? Kunnen ze dat kampioenschap veiligstellen? Ze lezen 14e nou. Nog achter de Lemsters. Maar ja, als die bij elkaar bleef, verhoort het er in het klassement net zo volle. Als de blikken hier onboord. Toch vol spanning. Dan gaat het hele veld. Van de Wien op naar de onderste gate. Spanning van zelfs. De kant die ze kiezen, de skippers, kan heel bepalend wezen. Snits kiest weer voor de slag richting het gemaal. De vastsprong wordt grutter. Jereveen, tweede nou. Volgen terug Jennevaart. Ik zei geen links terug de gate. Zien we nog correct op de achtergrond. Hier gebeurt dat. En Drachten, vierde. Gaan daar achter in beeld, krijgt Troddy Gate. Hier Jennewaard. Wat door zij? Kies zij nog een oorvaldwan op die top 2. Snits en Jereveen. Jennewaard. Giet hier. Nou, Trodde Wien. Die kiezen door zijn orenkoers. Het Jereveen net, die meidje die slag richting dat gemaal, richting dat straan, heel oud. Hadden smaak te pakken naar Juster. In de volging nou op Snits. En waar zit Akrum dan? De nummer 3. Als
nummer 5 terug de gate. Krijgen ze hier nog genoeg ruimte van de Zuidwesthoek is dan de vraag. Ja, er wordt toch wel even wat zijn heen en weer. Akrum als 5e. Toch echt een van de koershouders van het podium. De route wordt dan wat verlijnd. Er wordt wat werken aan die baan om hem zo optimaal mogelijk te maken. En de Akrumers hier, als die Sassielen bleven, Safarin en Grauw wint geen plakken, wordt Grauw geen kampioen wordt. Dan kan de champagne nog even in de kast. Maar wat een spanning voorin. Een kopgroep van Fjouwer na haast een oeren zielen verliest Snits van de Wien haar vastsprong onjenne wat. Zij lezen eerste nou. Giet Snits links door die gate, winnen toch weer wat trein. Jenne wat kiest ervoor rechts door de gate te gaan. Docht ek de Jouwer. Kiezen dus voor het slagje richting de Polderdijk. En waar zit Grauw dan? Hoe ligt het maar hard? Dwaande mij een inhaalrace. Gaf een mooie slag richting het strand en win de trein van CNA Sarno. Zo, dan gaan ze door de gate linksom. Onval na onval op Snits. Want ze lezen varon. Lange tijd op bakboord. Is nou onder het verdedigen Jappie Visser. Schumma. Jereveen en Jennewoord. Daar correct achter. Roeke Bloed. Giet het voor de 4e keer op naar de Boppengate. Jennewoord. Als we hier op een kont. Als treden nou. Snits. Trot de gate. Linksom. Hetzelfde docht nou Jereveen. Zij zeggen een mooie wedstrijd daar. Het publiek nog helemaal niet echt duidelijk. Geen duidelijke vastsprong. Want Snits is nou wel de koppositie kwijtrekkers. De Gerben van Manen hebben het eerste plak in handen. Daarachter de Snitsers. Wil toch echt wel revanche voor het trekkende plak van Juster. De Jouwer als tweede nou links om terug die gate. Snits kiest rechtsom door de gate. Voor de slag naar de Polderdijk. Maar gaan al heel vlug weer door de Wien. Komen daar terug Jereveentje in. Het waren er net Vardel. Hier geen voorrang. Hoe stuurboord. Jereveen nog altijd met de vastsprong. De verschil niet. Voor de 5e keer terug die Boppengate. De top 3 net verloren. En waar zit Grauw? 5e nou. Toch echt een behoorlijke inhaalrace. Nou vol op kampioenskoers. Zonder het witte, ik denk het wel. Maar hier is de strijd voorin. Snits op bakboord, Jereveen op stuurboord. Jereveen mat wieken. Kinder achter Del, maar mat wel flink scoren onder het helmhout. Maar de verschil zal iets dat Snits die vastsprong nou weer kwijt is. Jenne Woord komt erom en net nog mat Snits de kiezen om rechts door die gate te gaan. Is Jereveen toch weer Jappie Visser de baas. Jenne Woord nou tweede. Jereveen, Snits en Jenne Woord de top 3 op de finish hou. Jurres even, van de Wien zullen we finishen. En dan wordt dit misschien wel de spannendste finish die we in Jernsjoen hebben. Oh, links het Jereveen, in de midden Snits, rechts Jenne Woord. Jenne Woord liet het autojekje. Waar had de beste Wien? Het liet het Jereveen te wezen. Het is centimeterwerk, schot op schot. Een legendarische finish. Ja, en daar komen de Jenne Woordsters. Maar het is de Gerben van Manen. Tweede dij oefening voor hem, Sietse Brouwer. En daar komt Grauw, de kampioen. Het zilveren scootje giet naar Douwe Visser en zijn bemanning. Zijn joggende titel, majestueus. Een evenaring van het record van zijn neef Douwe Visser. Zet dit kampioenschap al dagen naar zijn hand. Een titel van grote klasse. De bekroning van een hastflaterlies kampioenschap. Grauw is kampioen. Volgens mij hebben we de mooiste stad. Alles ging uit de lende achter ons voet. Heerenveen ran heel goed eronder. Ja, toen moesten we die slag uitmaken en hij ging helemaal verkeerd. Dus, maar dat hebben we niet op het span te houden. Dus toch was dan direct niks aan. Zij Douwe Visser na het behelling van het kampioenschap in de Lemsterbaai. Laten we de uitslag er nog even bij pakken. Wat wie het spannend. De dijwinst die is van het Jereveen. Correct van Snits en het Jennewoord. De Jouwer, 4e.
Kampioen Grauw, vijfde, de Blommen en de Lokwensen naar Harnta, Ljouwert zegde en de Zuidwesthoeker Zonde. Op de tweede kaart vinden we Akrum en de Lemmer weerom. En dan het klassement. Grauw is kampioen, dat wisten we. Daarachter bleef het spannend. Nummer 2 onder mijn zij staan alweer binnen 4 punten. Jennewaard, de Lemmer, het Jereveen, de Jouwer en Akrum. Zij beslissen morgen waar het zilver en brons krijgen. En op de tweede kaart zeggen we dat de hikkersluiters binnen de hele Wanne, Langbar en Drachten. In de klapper praten Arjen de Boer en Geertje de Vries aan zijn nij over alles wat er badden op het wetter. En dat wie een soort joert. Dat was mij tweevoudig Olympisch zielkampioen Marit Bouwmeester. Sjaaljaar oer een kwartierke na het waar en Friesland joert. Dat wie het, Strodewien. Op naar morgen, de allerlaatste wedstrijd op de Snitse Mar. Graag gedaan. Hoi. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's.